Goeie. Eerlijk, ik liek je een beetje op Edo Hamstra, de listontvoerder van de Partij van de Arbeid in Friesland. Ik ga namelijk wel eens dat we het in geerkomst de hulp ingers binnen, maar dat ik dan op bed is, dan denk ik, nee, dit mag we net doen. En het verschil tussen Edo en mij is dat ik de discussie weer ieperde en Edo in huis. En daarom weten we dat de orentraaie partijen in de formatie van een nieuw college van deputaire steden in Friesland, de BBB, het CDA en de ChristenUnie, het haar goed duidelijk maken ha. Er is te min geld oer van natuur en festivals. Vanzelfs hier Edo, Klaas en Jelle dadelijk zitten moeten dat ze naar huis gaan, in steek van die borrel van Friso Douwstroop te soepen, maar blijkbaar stien ze onder zware druk. Dat zei Edo letterlijk de meest nik. En in ene gaat het net meer hoe de inhoud, maar waard het beste bij Eke, Femke, Matthijs en Friso passen zoeken. Affine Fokkers of Siebe Knol. Zij worden vergelijken, net wat VVD en FNP in haar programma staan had. Vanzelfs has het helemaal net over natuur en cultuur, want ja, daar stroffelt Siebe krekelijke gehoord als de Partij van de Arbeid hoor. Mooi wie dat de lelijn erbij squat water door de Ljouwte kranten in haar gebroekelijke sissen, nevens een insider, zo die in het collegeprogramma staan. Nou, en dan wisten ze dat Affina, de conductrice van die trein, deputaire bloed. Dat wie Siebe, die het yield van die trein Ljouwer uitgaan wil aan natuur en cultuurdag. Wat? En een soort hulle akkoord werden herskreuen worden matten. En dat Oebele Brouwer nou ergens een hekel aan had, dan is het wel aan het herskreeuwen. En dags Siebe Knal die won de beauty contest. Die zei ja. En dat betekent nevens mij dat de lelijn helemaal net in het akkoord staat. Zo, het meest logisch hier west, en zo nou ik nou wezen, maakt je een akkoord met BBB, CDA, Partij van de Arbeid en FNP. Maar ja, ze had die SGP er weer inhellen en die wil de ChristenUnie eruit nog in net kwijt. En dus komt de FNP nu in dezelfde trijheidsje in je positie als wat de Partij van de Arbeid niet ziet. Benijd wat de FNP die druk onkennen zal en wil.